Download gratis de Trinnel-app in de App Store of Play Store. Ga op tijdreizen in Limburg. Kijk hoe Limburg eruit zag in 1700, 1800 en 1900. Vergelijk het met nu en het Limburg van de toekomst. Hoe wordt de ruimte benut? Waar zijn steden ontstaan? Voeg extra lagen toe, zoals gemeentegrenzen of rivieren. Volg precies waar je bent met GPS. Voor informatie of vragen ga je naar de Trinnel Helpdesk op Twitter.